I think I was out here with a couple other guys, and we were just guarding. Well, there were, I think, 5 German soldiers in it, and later on we heard them talking in German, and so we got some more fellows, and we told them that they were prisoners. Boyd Affleck is nu voor de tweede keer in huis om de vriezende slachtoffers van de Tweede Wereldoorlog te bedenken en de bevrijding te vieren. De familie De Vries is het gastgezin van Affleck en zijn dochter. Ze een warme baan opbouwt. Voor mij is Boyd een held. En ik heb er groot respect voor wat zij diend hebben. Voor Rusland, ik in Friesland, om het te bevrijden. En hij vertelde toen ik dat 12 van zijn kameraden in zijn jermen stonden binnen. Ja. The Canadian Army was the only army in the whole Second War that was all volunteers. I've had people here say, "You actually volunteered to come over and help us? Why?" It was the right thing to do, and that's the way people felt. In april 1945 kwam Affleck op 19-jarige leeftijd haast binnenvallen, maar zijn maten hadden de havenstad bevrijd. Ook in Ljout en Frentjer had er Duitsers arresteerd. Wat hem nog goed bijbleun is dat haast vrij makkelijk te bevrijden wie. All the ones that I personally had anything to do with were drunk. And I think that made it a lot easier. When they looked at us, they probably saw 2 people and they shot at the wrong one. Affleck vindt het een eer dat er in Friesland nog zo'n soort omdenken om de oorlog jong wordt. Very important, I think it is, because it was a turning point in history that we'd be certainly different if we'd lost.